Niet zozeer fijnstof, maar vooral de allerkleinste roetdeeltjes binnen dat fijnstof wil Rotterdam aanpakken. Luchtvervuiling zoals hier opgevangen langs de A13 bij Overschie. Ja, dit is ook wat je inademt. Niet in deze concentratie, want dit zijn stippen van meerdere dagen. Dat is een verzamelspot. Nou, kijk maar naar die ramen als je dat ziet. We vinden echt dat alle Rotterdammers recht hebben op schone lucht. Dus het is nodig om nu op korte termijn maatregelen te nemen die ervoor zorgen dat de lucht over de komende jaren met 40% verbetert. Zo ligt er een plan om in het noordelijk deel van Rotterdam alle oude dieselmotoren van vrachtwagens, bestelbus en personenauto's te weren. Tot opluchting van de bewoners langs de Schravendijkwal. Zij vragen al langer om maatregelen. We zijn erg blij dat de stad, dat de college niet meer komt. Maar het is een begin voor de oplossing. De oplossing ligt uiteindelijk in het terugdringen niet van alleen het vuile verkeer, maar het terugdringen van alle verkeer. Als je dat hier zo ziet, we hebben hier een fantastische zesbaan snelweg door de stad heen lopen. De uitstoot van al die auto's zorgt dat Rotterdammers 3 jaar korter leven. Naast plannen tegen dieselmotoren wil Rotterdam het fietsverkeer bevorderen, meer laadpalen voor elektrische auto's, het eigen gemeentelijk wagenpark aanpakken en de bevoorrading van winkels zonder schadelijke uitstoot. Het zijn forse maatregelen waar we de komende weken goed gaan overleggen met de Rotterdammers wat ze daarvan vinden. We zijn bereid om uiteraard kleine veranderingen daarin aan te brengen. Maar het belangrijkste is dat we die doelstelling, 40% gezondere lucht in Rotterdam de komende jaren, dat we die doelstelling overeind houden.